Saas zegt dat protest eruit van de morgen in Den Haag. Muziekmaatje en Kamerleden aanspreken. Die was de voorman van 50PLUS. Ja, ik begrijp dat het wel heel erg leuk zou zijn als er ook iets in het Fries op het politieuniform zou staan. En ik vind, ja, de politie hoort dicht bij de bevolking te staan, dus waarom niet? Ik vind dit eigenlijk een hele leuke, ludieke actie. De bewegers hadden leden van de commissie een petitie aanbieden. In de vorm van een politieuniform met het opschrift politie. Nou, ik denk dat het wel kans maakt. Het is altijd een beetje van mensen van buiten Friesland een beetje een zoektocht van waar is dat dan goed voor. Maar het is in ieder geval een vraag aan de ministerwurg. Wat vindt de minister hier nou eigenlijk van? Want uiteindelijk zal Siede van Zwarjematten dat het Fries ook bij de Rijksoerhiet beter zichtbaar wordt. Echte resultaten worden net boekt. Er komt een tassissing dat de minister onder slag gaat bij de onderwijsinspectie van het vak Friesk. We moeten stap voor stap. Als er te weinig docenten zijn, dan moeten we dat oplossen. Als er andere problemen zijn bij andere scholen, dan moeten we daarnaar kijken. Dat zal niet van de een op de andere dag opgelost zijn, maar voor mij is het belangrijk om te zien dat er verbetering is en dat er steeds meer scholen zijn die kunnen zeggen, kijk eens, wij doen het goed. Wij hebben dat goed geborgd in onze school. Meeger, zo vinden de Frieske bestuurders dit mij binnen. Wat ik graag wil is resultaten. Op het merk van onderwijsinspectie, dat vroeg oorgaat naar de professie. Dat we een politieuniform waar het politie op de reg staat, invierd wordt in Friesland. Dat soort zaken wil ik graag regeld worden. En nevens mij, als ik de beantwoording van de minister hier zei, wordt het de heegste tijd dat ik bij collega Grapperhaus, minister van Justitie, maar ik de minister van Onderwijs, dat op de koffie gaan om het over die zaken te hebben.